Het is het ziekjen. Een onwis taasten en treedje in het longen achter de crisis. Nije paden. Waar lezen ze? Hoe rennen ze? Het viel wif. Zoen of ziek, bliermoedig of met pijn in het lief, we matten vooruit. Waar wiesten wij? Waar het de ideeën? Waar de moed? Waar vindt de wudden? Waar de dream? 2010 leert een compleet volk in Noord hem inspireren door een profeet die de mensen een perspectief beheert met een imposante bergreden. Hij toonde mooie viergezichten voor het volk, maar spreek er ik persoonlijk aan op eigen gedrag. Want die twee, leeuw het of net, hebben maar elkaar te maken. Nee, dit programma is geen Looking for a Leader en geen Show Me Heaven. Het is een ziekje, maar een paar taastende mensen loert op nadenken en dromen van nieuwe paden in het longen van morgen. Dat vrije, zelfstandige denken van u, dat krijgt wel een beetje een knauwsa, hè? Maar deze pijlen en alle inderdaad. restricties waar we nou in zitten. Dus vrijheid wordt wel behind. Ja. Maar gelukkig net zo bot als in Hongkong. Lieve mensen, de tijd van crisis kan ook een tijd van bezinning wezen. Kan het in de toekomst beter? Waar moeten we heen? Ik stel voor om er nog een vraag om dat te voegen. En dat is de vraag, waar komen we wij? De vraag naar uw oorsprong, uw bron van inspiratie, is naar mijn idee lieke wichtig als die oren vragen. Wat binnen die bron? Dogen die bron nog? En wat moeten we ervan meenemen naar de toekomst? Uw voornaamste bron ligt denk ik in de tijd van de verjachting. Dat is een belangrijk gegeven en dat moet je neervierten. We hebben uzelf kwetsbaar maken van virussen en onheil. Door uw eigen gedrag. En met dat eigen gedrag moeten we ook de oplossing ervoor vinden. De kooi luidt bij uzelf. Maar hoor eens even, waar heeft die kooi de del aan? En wanneer dan? Vaak wijzen we naar het tijdrek van de verjachting. Die zou is vormen hebben. Ten goede, maar ik ten kwere misschien wel. We gaan het hier bij filosoof Jabek Veenbaas, die het al jarenlang omdolt in die vraag. Ik denk dat wij erfgenaamden binnen van de verlichting, maar het valt me in deze tijd nog volle meer op. Omdat ik zorg dat de mensen dus haar naar wetenschappelijke richtlijnen, dat ze haar daaraan horen en dat ze daar dus dat toepassen. De verlichting, dat weer de tijd dat de mensen op hemzelf begonnen te staan. Dat er hem losmaken van oude afhankelijkheden. Van de afhankelijkheid van het leeuwen en van die van vast en adel. Hij zette de stap naar de vrijheid en dwars van hem uit te spreken. Als sterk en moedig wezen. Door te denken, schreeuwde Kant in 1783. Haf de moed om die eigen verstand te broeken. Dat is het motto van de verlichting. Het wie een tijd, de roegwaarde tijd van 1700 tot 1800, wie een tijd waarin de mensen een losmaatje doorden. En dat hier benamelijk te maken met ontwikkelingen in de natuurwetenschappen. Er waren geweldige feesten die mensen als Galilei en Newton die betochten hoe het heelal in elkaar zit. Antonie van Leeuwenhoek die vond microscopen uit. En die impuls die droeg bij tot een groot zelfvertrouwen. En Sakoen natuurlijk op een bepaalde manier die democratie en de nieuwe democratie een vorm krijgen. Hè? Dat we ik mensen die op eigen voeten begonnen te staan.
Lieve mensen, waarom is verandering zo moeilijk? Verandering roept weerstand op. Daar ben ik niet uniek in. Veel mensen zullen dit herkennen. Waar het echt opvalt is de politiek. Als er vanuit de politiek een voorstel komt, weet je één ding zeker. Er komt weerstand. De verandering is te groot, te klein, te langzaam, te snel of het is de verkeerde verandering. Het is even ziekjen hoe we dit machinaal hemmatten. Anja Haga, bevloeid politica, schreeuwt maar niegert en imoert een bijdrage voor deze bergreden. Maar het coronavirus onder de leer. Ze rucht het haar benamen op de Europese politiek om de vrouw met haar ideeën te verbeteren. Maar nou even net. Ze is wurg. Ga je maar staan. Ja. Normaal gesproken, ik sport een hele hoop. Dus wel voor jou 4 keer in de week. Dus ik hier op Toonsjes nog 12 kilometer hut rond. Dat ging fantastisch. En de manjes zo bij een hut rennen. En na een kilometer wie ik volledig boet adem. Dat ik dacht, jongen, wat haai ik? Dit is toch net normaal? Ik mag maar naar huis. En die jongens viel ik mij gewoon ziek worden. En ja, de dagen daarna werd het nog maar erger eigenlijk. Dus benauwd, hoesten, heel volle spierpijnen. Dus alles diviseer, pinehollen. Nou ja, die benauwdheid werd heel niet erger. Dus, ja, en dat wie precies in die periode dat de eerste week nadat de pandemie uitsprutsen werd. Dus dat die lockdown wie kreeg ingingen. En toen was ik ziek. In mei ben ik weer wat begonnen. Dat ik dacht, nou, weer wat opbouwen. Ik heb af en toe nog wel eens wat van benauwdheid. En tot begin juni. Toen had ik gewoon echt wat te druk gewoon. Ik weer sporten. Nou, toen wie echt alle klachten weer om. Dat betekent dus dat ik al 3 maanden dat virus onder de leden had. Dus ik ga mij de GGD online en die zei ik van ja, waarschijnlijk ben ik er net goed van hersteld. Te snel weer actief willen en weer opbouwen. En ja, dan slaat het weer op het moment dat je weerstand wat minder is. Dus nu zit ik weer heel dagen thuis. En kan ik wel een gesprek voeren als dit. Dat slaagt het wel, maar dan ben ik daarna sloopt, zeg maar. En dan sliep ik weer. In de beroerde coronaperiode die we nu terugmaken, doekt de verlichting aan alle kanten op. Allereerst vanzelfs in de wetenschap, die we zo volle gezag kennen. De wetenschap moet onderzoeken hoe het krijgt met de verspreiding van het virus om een tak gaat. De wetenschap moet dus advies aan hoe het land weer open gaan moet. De wetenschap moet ervoor zorgen dat er een vaccin komt. Ons leven wordt zo bepaald soms terug die wetenschap dat we het gevoel krijgen dat ons menselijkheid in de kniepen komt. De mens is een wezen dat beschutting ja wil ons in leven. En een belangrijke taak voor ons, Joodse mensen, is ik om beschutting te gaan in een wereld die domineren we door de wetenschap. Dus we binnen aan de ene kant moeten we die wetenschap net vallen laten. En die is heel belangrijk. Maar aan de andere kant moeten we ons leven er net volslagen op bepalen laten. We binnen liefhebbende mensen. Hè?
Is het net zo dat die verlichting er echt van zorgen had dat wij uzelf eigenlijk loskappelen hebben van deze grote natuur, van dit complexe ietske systeem? Hebben wij net iets verbrutsen door die verlichting? Ik denk wel dat we er om denken moeten dat we in liekwicht met de ierde blijven. Maar ik denk net dat het feit dat dat liekwicht soms voort is, eenzidig onder verlichting te weten is. Omdat de verlichting ook een tijd is dat de mensen juist bepalen tot de ierde en tot een waarom naar de natuur gaan, om zo te zeggen. Maar ik denk wel dat we ervoor oppassen moeten dat we de technologie net zoveel versmargen laten dat die ierde budget. Hè? Dat moet gewoon, maar dat is ook weer een kwestie van, om zo te zeggen, van die technologie beheersen. We moeten wel onder het stuur blijven. Maar de broekster wordt beheersken. Ik jaar geregeld mensen zeggen van toch dat idee van beheersken, wat eigenlijk uit de verlichting waar komt, ben wij de mystiek hebben inleveren. We gaan het eenheidsdenken inleveren. We gaan het animisme inleveren. We gaan jezelf loskoppelen van de vrouw om hem te beheersken naar uw eigen inzicht. Zoals waarom we willen naar een tribale cultuur, waar dan dieren als goden vereerst of biemen, wordt het er beter van. Wie dat ik net een cultuur. Als je beheerst. Nee, maar misschien omdat ik de ziel uit de BMW hellen ha, kan ik hem nou kappen naar eigen inzicht. En ik dat net dingen, als ik nog leuk hier dat die BMW ziel hier. En omdat ik nou te volle BM kap, help ik de vrouw naar de Filistijnen. Ja, maar hoeft net vast te leeuwen dat die BM een ziel heeft om die BM steen te leren. Wat de coronacrisis ons ook heeft laten zien, is dat de mens heel goed in staat is om zich aan te passen aan verandering en snel als het moet. Ja, fijn. Dankjewel. Dank je. Binnen een week, nou ja, misschien 2, werkten veel mensen thuis alsof het nooit anders geweest was. Wat zou het toch mooi zijn als we met dezelfde flexibiliteit en actiegerichtheid die klimaatverandering te lijf zouden gaan. Dat we het weer opstarten van de economie aangrijpen om het anders, groener te gaan doen. Niet alleen aan onszelf denken, maar aan de generaties na ons. Normaal gesproken werk ik 40 uur in de week of meer. En nu doe ik helemaal niks. Ik sliep vooral en ik ben even op en dan lees ik even een boekje. Ik zie een televisieprogramma en dan sliep ik weer. En dat is onpassen. Het had het voor mij nog wezenlijker maken. En misschien nog wel meer dat ik op de barricaden staan wil van jongens, kom op, we moeten echt wel, is dit kist aan het. Dat wij, hoe lip je wel als meisken en hoe 100 jaar willen meisken ook nog een goed leven leiden, dan moeten we nou oren keuzes maken. Je kunt het op korte termijn goed regelen voor jezelf en alles bij hetzelfde houden. Het is niets waard als hiermee generaties na ons niet in staat worden gesteld om een goed leven te leiden. Je weet dat plastic slecht is. Heb je geen plastic? Zo moeilijk is het al je net. Dat is toch letterlijk, hè? Ja, geen wegwerpplastic. Dus dat je geen fruit, groente, gewoon al dat eten, dat kun je prima zonder plastic keepje. Je moet er even benijden denken, hey, hoe doe ik dat? Maar als daar even onijtings wat alternatieven ben, gewoon ballen bij de bakker, die had gewoon van die linnen zakken, westballen in mijn kist, die kist elke keer wegbroeken. In de supermarkt had ze heel veel alternatieven. Als je er even op rennen, dan kan dat prima. Dus als iedereen dat was zo,
dan weet ik zeker dat die supermarkt aan zich geen spullen met plastic meer had lezen. Want ja, die wil verkeep je. En dan gaat de industrie ook wel mee. Maar dat hing het van ons alle jaren al. Waar stem je op aan, mijn verkiezings? Wat doe je zelf in je normale leven? Want uiteindelijk levert de industrie ook wat de consument wil. Dus als wij net meer die vervuilende producten kopen, dan houden ze er wel mee op. Dus het begint ook bij jezelf. De coronacrisis en eerder de bankencrisis laat wereldwijd genadeloos het falen van menselijk handelen zien. Ach, als het misgaat is er altijd nog een overheid om het op te lossen. Echter, een goed functionerende overheid grijpt niet alleen achteraf in, maar voorkomt dat een crisis ontstaat. Een goed functionerende overheid kijkt niet alleen naar zetelwinst op korte termijn, maar naar het algemeen belang in de lange termijn. Joosto, dat is een groot plan in deze tijd van vernijing die we nodig is? Ja, ik denk wel dat een grutplan echt nodig is, omdat je echt soms doelstellingen zetten matten en dingen matten stoppen of ze daar wil beginnen. Want anders komt die beweging vaak net op gang. Meestal, wat ik al zei, just om mijn plastic. Meestal vind het heel moeilijk om die stap te zetten. Maar de Europese Commissie had een aantal wegwerpplastics verbieden per volgend jaar. En dan is het gewoon wat meer te krijgen, er wordt het meer geproduceerd. En dan gaat iedereen automatisch om. En dan is het heel goed dat dat van bovenaf bad. Tegelijkertijd is het echt goed als het van onderop komt. Dus het is net of, maar het is en. Ik denk, het is goed als het van bovenaf komt en van onderop. Beide. We moeten zwargen en mooi jocht. Maar in die zwargen binnen we toch ook weer been van de verjachting. We hebben die zwargen van een pad ook urven uit die tijd. Het gaat hier trouwens ook om een consequentie van succes. Als gevolg van verbeterde hygiëne, van verbeterde zoenenzorg en medische ontdekkingen liep je namelijk langer. En mooi daardoor binnen we op ieder vierste machtig worden. Een remedie tegen oerbevolking zal lastig te vinden zijn. Maar educatie en bewustwording zullen in die remedie een voorname rol spelen. Typische verlichtingsthema's. Democratie, dat betekent net dat mensen in Den Haag het oerdijf te vertellen hebben. Maar dat democratie betekent dat je zelfs mooi verantwoordelijkheid bent voor wat er gebeurt in die land. Dat is een andere manier om dat te beschermen. Maar natuurlijk die politiek kritisch volgen. Maar dus kranten lezen. Maar zoals die lid worden van een politieke partij. Want die politieke partijen die vormen het cement in dat politieke systeem. Neem die verantwoordelijkheid voor de mensen om die heen. Behandel je de mensen om die heen met respect, want krijg die binnen dat zelfstandige individuen die het recht hebben op haar eigen plek. Vul je die belastingformulier eerlijk in, omdat je wist dat het zelfs onderdeel is van de verzorgingsstaat en dat die alleen nog maar die belastinggeld in stand houden werken. De democratie vraagt om bewust burgerschap. Je bent een zelfstandig mens. Je bent net meer richten op een leven na dit leven, maar je richten op dit leven. En dat leven, dus ben ik verantwoordelijk voor dit leven. Je gewoon, leven is maar kwaad. En wij binnen je elkaar moeten we er echt wat van maken. Dat betekent dat we serieus inspannen moeten. Dat we er serieus wat te doen moeten. En dat kunnen we ook. Zorg net de andere kant uit. Dat betekent ook. Leo net in anti-wetenschappelijke pseudotheorieën, vormen van nieuwe achterlijkheid. Steek de kop net in het zand.
Zocht naar mensen als Greta Thunberg en Marianne Minnesma. Voorbeeldige individuen die het jacht net onder de nood meer te schouwen, maar haar moedig en zelfsbewust door het te opponeren. Wat kunnen wij op dit moment doen met die verlichting om die vernijing of dat paard naar voren te zieken? Qua praktiek, zo zei ze van versmiet de ecologie net. Want daarmee bewaar die ierde op een goede manier. En daar moet u en ik nog op leven. Maar versmiet ik de technologische mogelijkheden net. Het wordt alle zeilen bijzetten, zou ik zeggen. Dit is door het te denken. Dit is van ons afspreken. Als kritische, moedige, onafhankelijke wezens. Dit is stripje naar praktische verbeteringen. Als ben van de verlichting. Als ben dus van de ierde. Dit is wies wezen maar die ierde en er zuinig mee omgaan. Want de ierde is alles wat we hebben. The weather's warm, but we'll play it cool. We're on vacation, having lots of fun. V-A-C-A-T-I-O-N, in the summer sun. We're gonna grab a bite at the pizza stand, write love letters in the sand. We're on vacation, and the world is ours. Under summer stars. Yeah, we'll hop it on to love it to a drive and moving. Ain't never looking for shows. We're gonna hug and kiss just like this. And I can't wait to go. Whoa, whoa. We're gonna mash potato to a jukebox tune. I'll park your car neath an August moon. We're on vacation till the start of the fall. De Europese Commissie gaat de klimaatcrisis te lijf met een Green Deal. Een veelomvattend plan om Europa het eerste klimaatneutrale continent te laten worden. Een van de ambities van de Europese Commissie is het aantal beschermde natuurgebieden uitbreiden van 18% naar 30% van het oppervlak van Europa. Niet als luxe of als linkse hobby, maar omdat het essentieel is voor het voortbestaan van de mens. Had deze corona-uitbraak het nut van de Green Deal nadrukkelijker ontoond? Of had het eigenlijk die Green Deal nou correct wat in skaat zet van de actualiteit? Hoe ervaart u het? Ja, beide wel. Er wordt volle praat wel over de Green Deal, ook in het Europese parlement. Dus dat is natuurlijk voor de buitenwereld net zo zichtbaar. Sorry. Maar in het parlement in die commissievergadering in mei vooral ben die wel wat opstarten roer. Maar het is juist wel twee kampen erin. Er is een kamp die zei, we moeten nou even wacht je rustig om met de vergroening. Eerst maar even uit de economische crisis en pas later weer aan de slag. Terwijl ik denk, nee, dat is het domste wat je doen kan. Je moet nou die economie weer opstarten op een echt duurzame, dus op een lange termijn houdbare manier. Als je vindt dat die Green Deal zo wezenlijk is, bedoelt je dan ik mooi dat Europa eigenlijk een sterkere regierol naar hem taalloeken moet? In Europa moet alle lidstaten uiteindelijk instemmen, mij voorstellen. Als er één land het meedoet, dan heeft ze een vetorecht en dan gaat iets net erop. Dat maakt het vaak heel stroperig en moeizaam. En dat zal maar die Green Deal extra wezen. En Nederland is daarin echt net altijd het meest makkelijke. Nederland wil wel profiteren van alle handelsvoordelen die er binnen op Europees niveau, want we exporteren als een gek. Maar we willen eigenlijk ik ben net mooi betalen als het net hoeft. We doen echt moeilijk. Terwijl we maar een heel iets landje binnen in zekere zin. Dus daarin vind ik wel dat Europa had net meer macht dan ze had. Nederland zou daarin echt wel wat inschikkelijker wezen maaien. Omdat het ons namelijk meer oplevert als we een sterk Europa hebben die dingen echt goed Europees regelt. Dat betekent vergroening van de economie en het op kosten zetten van milieuschade.
Dat leidt tot duurzame banen, figuurlijk en letterlijk. Juist als dit op grote schaal gebeurt, wordt een verandering in gang gezet waar iedereen baat bij heeft. Deze vernijing mat van Europa komen? Ja, ik vind wel heel goed dat Europa met de Green Deal komt, wat een heel breed plan is. Hè? Dat gaat van emissiehandel, wat beperkt wordt met CO2-belasting, tot biodiversiteit, landbouw. Het gaat door heel veel onderwerpen. En het is heel goed dat dat, ik denk, heeg ingezet wordt op Europees niveau. Zodat je als lidstaat dan bewust kiezen mag, willen we dat wel of net. En dat het dan hopelijk ook de nationale parlementen dat die beseffen, ja, dit is echt wel heel verstandig dat we dit doen. Want Nederland, of het even over Nederland gaan, wij kunnen natuurlijk ook maatregelen nemen als het gaat om bossen planten en dergelijke. En die plannen binden ik. Maar op het lietse oppervlak van Nederland gaan wij het natuurlijk het klimaat echt net redden. Een groene economie start lokaal, maar kan alleen functioneren als er sprake is van een gelijk speelveld op minimaal Europees niveau. Dat gaat de markt zelf echt niet regelen. Er is een grotere rol van de overheid nodig om dit voor elkaar te krijgen. En dat is misschien wel de grootste verandering waar we voor staan. De oerhiet is er om maatregelen te nemen in het algemeen belang die de markt net nemen zal. Want de markt zal toch snel voor hun eigen markt, wat de markt dan ook is. Maar als er de automobielindustrie zich wel mooi bewegen met worstenhiet, als de consument vreegt, zal ze heus wel wat oors leveren. Maar het gaat vooral om yield verdienen en zo volle mogelijk auto's verkopen. Waarom zouden die sneller vergroenen als nodig in hun eigen? Tenzij ze zelf een hele green missie hebben. Maar daar ga ik heel veel autofabrikanten net op betrappen kind. Dus is het goed als er dan een doelstelling komt dat ze sommige dingen net meer maaien kunnen. En dan doen ze dat al. En dan komt die markt er wel achterom. En ik vind de oerhiet had echt wel een taak daarin om die maatregelen te nemen die goed voor u zijn op lange termijn. En haast jongen dat gewoon voor de markt net vanzelf gaat. Nederland rent achterom in alle duurzaamheidsdoelstellingen. Dus dat had de markt dus gebracht. Nou ja, nou net zo volle eigenlijk, op duurzaamheid dan. Dus ik vind dat oerhiet er echt stappen in zetten moet, ja. Zodat over hopelijk niet al te lange tijd we ons niet meer kunnen voorstellen hoe het was om in benzineauto's te rijden, tussen plastic te moeten zwemmen en kiloknallers te eten. Dat we verandering omarmen omdat het uiteindelijk iets moois kan opleveren.